Die zijn de deur gaat Zie je wel, want dan kun je dan doen super lang op de lijn. Je moet zien, iedereen gaat zo. Rihanna katten! Oké. Maar sommigen hebben wel je ook mag ook een niet stap aan. zetten. Ik heb er ook bij of niet? Wat is er makkelijk? 7, kom op. Nou, ik heb nog niet gezegd samen wat bij, dus ja. Je moet wel een stap zetten, hè? Nou ja, 1 stap. Dat is echt heel erg. 6 of 7? 7. 7 tellen, luister! 1, 2, 3. Wat? Nee! Ja, Eelco! Wat is zo spannend allemaal? De stem gaat helemaal van hem Ja, af. vraag is hier lang nog 6, hè? Nee, bij. 5, dat is Je mag nog een stap zetten. 2, 3, 4, 5. Ja. Hallo. Allemaal. Staat niet op. Woe! 4 tellen, close. 1, 2, 3, 4. Ja. Nu mag ik 1 stap. Wie is er? Is er iemand? Auw, dat doet Ja, Blijf stoppen. 3 tellen. Wauw, dat staat erop. Leuk. Eén telling closed. Op 6 minuten begint het. 1. Wie kan het al? Straks zag je zitten.